De eerste brief aan de Corinthiërs, hoofdstuk 6. Weget een van jemme uit, als er kwestie had mij zijn nijste, zijn recht te zieken bij de onrechtvaardigen in steed van bij de heiligen? Of weten jemme net dat de heiligen de wraak oordelen zullen? En als zelfs de wraak toch jemme oordelen worden zal, binnen jemme dan net bevoegen in de onnozelste rechtszaken? Weten jemme net dat wie oer engels oordelen zullen? Zullen we het dan net oer duistere dingen doen? Als jemme no kwestie hebben oer duistere zaken, laten jem daar dan de meesten oorgaan die in de gemeente het minst in tel binnen? Ik zeg dit, dat jemme jem skamje zullen. Is er dan onder jemme geen een zo wees dat er oordeel je ken tussen de ene broer en de andere? Smiet de ene broer het in een pleitje in de oren en dat nog wel bilieu die net leeuwen? Jemme hebben het in elk geval al in het verleden om jemme rechtszaken met elkaar hebben. Waarom leie jemme net liever onrecht? Waarom laten jemme jem net liever bestellen? Maar nee, jem dogge zelfs onrecht en bestellen een war en dat nog wel jemme eigen broren. Weten jemme net dat wat onrecht dogge net in het koninkrijk van God komen zullen? Meidje jem zelfs niet wies. Gorkers, aangoordetjenners, trouwbrekkers, skandejongens, jonge schijners, dieven, inklauwers, soeplappen, lasterders of rovers, zokken zal God zijn rijk net jaan. Gewoon van jemme hebben dat al west, maar nou hebben jemme jem wasje litten. Jemme binnen heilige. Jemme binnen rechtvaardige in de naam van de Heere Jezus Christus en troch de geest van us God. Alles stiert mij vrij, maar net alles is goed voor mij. Alles stiert mij vrij, maar ik zal mij mijn vrijheid toch niet ontnaderen laten. Het eten is voor de magen en de magen voor het eten, maar God zal aan het ene lieke goed als aan het andere een eindmeidje. Het lichaam likwijls is net voor de gorkerij, maar voor de Heer, en de Heer voor het lichaam. God had net alleen de Heer uit de deden opwekken, maar hij zal ook us opwekken, troch zijn kracht. Weten jemme net dat jemme lichaams een deel van het lichaam van Christus binnen? Maar ik dan van een lichaamsdeel van Christus een lichaamsdeel van een hoermeidje? Uit nog één net. Weten je me net dat wat omgang met een hoer had, één lichaam met haar is? Want die twee, zei er, zullen volslijn één wezen. Maar wat omgang met de Heer had, is één geest met hem. Mij de oerhoer. Elke orenzonde die de meeske maar docht, rekt het eigen lichaam net. Maar wat oerhoer docht, zondigt zijn het eigen lichaam. Al weten je me net dat jemme lichaam een tempel is van de Heilige Geest, die in jemme wennet, die jemme van God kriegen hebben, en dat jemme net van jemzelfs binnen. Jemme binnen kocht, en de prijs is betellen. Verheerlijk je God dan, met jemme lichaam. Hartstikke zaan. Nou zullen we het hebben oor wat jemmes kreeuwen hebben. Het is het beste dat een man net aan een vrouw komt. Ja, maar vanwege de gorkerijen moet elke man zijn eigen vrouw hebben en elke vrouw haar eigen man. Man en vrouw moeten elkaar dat jaan daar ze recht op hebben. De vrouw is geen baas over haar eigen lichaam, maar haar man. Al liksa is de man ook geen baas over zijn eigen lichaam, maar zijn vrouw. Omkeer elkaar dat net. Behalve dan vaak als jemme het daarover eens binnen voor een tijd om jemme dat te lezen op het gebed. En dan moet jemme weer bijeen waar komen dat de duivel jemme net verziekert om jemme jemzelfs net meer in de macht hebben. Dat zis ik om jemme in een jette te komen, net als bevel. Maar ik zou graag willen dat alle mensen wienen liek als ikzelfs. Elk had likwijl zijn eigen jefte van God, de ene deze, de andere die. Harren die net trouwd binnen en de widowen, zis ik dit. Het is het beste voor haar als ja bloeien liek als ik ben.
Maar als ze haar zelfs net in de macht hebben, laat ze dan maar trouwen, want het is beter te trouwen als van langs me te branen. Haar die trouwt binnen, jit ik, of liever net ik, maar de Heer, de vrouw mat net bij de man weggaan. Had ze dat dochs dien, dan mat ze zonder man bloeien of haar man vermoord zoonje. En al ik sa, een man met zijn vrouw net verstjitten. Tjene oren sis ik zelfs, net de Heer, als een christen een vrouw had die het net leeuwt en het is haar best om mij hem te wenjen, dan moet er haar net verstjitten. En een vrouw die een man had die het net leeuwt en het is hem best om mij haar te wenjen, moet haar man net verstjitten. Want de man die het net leeuwt, is hillige troch de baan met de vrouw en de vrouw die het net leeuwt, is hillige troch de baan met de christen. Want oors zouden jimme ben onrein wezen, maar nou binnen ze hillig. En als de partij die het net leeuwt skierde wil, liet hem skierde. De christen of christin is in zulke gevallen net boen. Ta vrede had God us roepen. Want wat witte jou daarvan, vrouw, of jou man ta behaard wezen zullen? Of wat witte jou ervan, man, of jou vrouw ta behaard wezen zullen? En verder moet elk zal libje als de Heere het hem taphatte had en zat God hem roepen had. En zo bewaarder je ik het in alle gemeenten. Wie een besnien doet de roepen waard, hij moet het net verhelpen litten. Wie een onbesnien, hij moet hem net besnijden litten. De besnijenis betjut niet, en het net besnien wezen betjut niet, maar wel het houden van Gods geboden. Let elk bloes dat er weer doet de roepen waard. Bist u als slaaf roepen? Zit er maar net in. Maar als du ek vrij worden kinst, griep die kans dan lever. Want de slaaf die te roepen is om bij de Heer te jaren, is een vrije littene van de Heer. Al liksa is hij die als vrije roepen is, een slaaf van Christus. Jimme binnen kocht, en de prijs is betellen. Word geen slaven van meisken. Let elk broren, voor God bloes zat er weer, doet de roepen waard. Wat de fammen aangeet, heb ik geen gebod van de Heer, maar ik jou mijn mening als een die troch de Heer in zijn barmhartigens als betrouwensman aansteld is. Mij denkt dus dat dit het beste is vanwege de neid die er op het heden is, te weten dat het voor een meisje het beste is om zat te wezen. Bist u aan een vrouw boen, ziet je geen scheiding. Bist u zonder vrouw, ziet je geen vrouw. Maar als du al trouwst, dan zondiges net. En als een faam trouwt, ja doch geen zonde. Maar zulken zullen zwierigheden in dit irdske leven hebben, die ik jemmer wel besparen woe. Dit bedoel ik, broren. Het is kwad die. Let daarom zelfs haar die een vrouw hebben, wijzen als hienen ze geen. Die schreeuwen als schreeuwden ze net. Die blied binnen als wienen ze net blied. Die keepje als zoenen ze het net hadden. Die deze vraat broeken als zoenen ze die net ten eind broeken. Want het uiterlijk bestek van deze vraat is aan het voorbijgaan. Ik woe wel dat iemand zonder zwargen wienen. Wat net trouwt is, had zijn zwargen met de dingen van de Heer. Hoe er het de Heer niet zindwaan zal. Die trouwt is, had zijn zwargen met de dingen van de vraat. Hoe er het zijn vrouw niet zindwaan zal. En hij moet om twee dingen tegelijk denken. En de vrouw die geen man meer had, en de faam hebben haar zwargen met de dingen van de Heer. Om heilig te wezen, zowel naar het lichaam als naar de geest. Maar de trouwde vrouw had haar zwargen met de dingen van de vraat, hoe ze het haar man niet zindwaan zal. Dat zie ik ek voor jimme best, net om jimme aan bannen te lezen, het is mij alleen te redden om wat voegjouwt en om een onbehinderde toewijding aan de Heer. Als een meent dat er onvoeg met zijn vammensdochter docht, als ze al wat ouder wordt en er wat dien worden moet, liet hem dwaan wat er wil. Liet haar trouwen. Het is geen zonde.
maar die het wist van hemzelf is en net dwongen wordt, maar dwaan kan wat er zelfs wil en in zijn hart besloten had om zijn dochter net trouwen te laten, die zal der goed ondwaan. Zat docht wat zijn dochter trouwen liet, der goed on, wat haar net trouwen liet, doch beter. Een vrouw is boen zolang haar man lebt, maar als haar man reist is ze vrij om te trouwen met wat ze wil, als het maar met een christen is. Maar naar mijn bedenken is ze lukkiger als ze net werd trouwd. En mij denkt dat ik ek de geest van God heb. Hoofdstuk 8. Wat het offervlees aanbelangt, vanzelfs, wie hebben alle jaren kennissen. Kennissen op hemzelf likwijls maakt het grutsk, maar de leefde bouwt op. Als iemand meent dat er wat weet, is zijn kennissen daarom nog net zat die wezen mat. Maar als iemand God leef had, wordt die toch hem kent. Wat dus het eten van offervlees aangeeft, er is vanzelfs geen één God in de wereld en er is geen enkelde God behalve de ene. Want al binnen der exaneemde goden, het zij in de hemel, het zij op aarde, liek als der gans goden en gans heren binnen, doch is er voor us maar één God, te witten, de Heid, dat alle dingen bijkomen, en nee wat wie erkennen. En één Heer, Jezus Christus, troch wat alle dingen binnen, en troch wat wie ek bestenen. Maar net alle jaren hebben die kennissen, want gewoon eten het nog altijd als wie het een aangodsoffer, om ze ontnota aan een verering van de aangoden wend wienen en haar gewisse dat zwak is, wordt besmutsen. Nou zul eten us net bij God brengen. Als wie net eten, verliezen wie er net bij, maar liekemin winnen wie erbij als wie al eten. Maar denk erom dat jimme vrijheid net vaakst wat wordt daar te zwakken oor stroffelje. Want als iemand zocht dat sto met die kennissen in een aangodstempel aan tafel lijst, zul die dan net, wilst er het eens net goed krijgen kan, dat de aanzet worden en iets van het offervlees. En dan wordt troch die kennissen de zwakke verdoen, de broer van wat Christus toon is. Als je me zat je een broren zondigje en haar gewisse, dat om een zwak is, zeer dogge, dan zondig je me tjen Christus. Daarom, als wat ik eet mijn broer stroffelje lid, dan zal ik perforce geen vlees eten, in der eeuwigheid net, om mijn broer net stroffelje te litten. Hoofdstuk 9. Ben ik net vrijman? Ben ik geen apostel? Heb ik Jezus uw Heer net zoen? Binnen jimme net mijn werk in de Heer? Als ik voor oren geen apostel ben, in elk geval ben ik het voor jimme wel. Want met jimme leeuwen in de Heer binnen jimme zelfs het zegel op mijn apostelskip. Mijn verdediging tjen haar die kritiek op mij hebben is dit. Hebben wie dan geen vrij om te eten en te drinken? Hebben wie dan geen vrij om een zuster als vrouw mee te nemen, liek als ik de oren apostels en de broren van de Heer en Kefas? Of missen alleen nog Barnabas en ik het recht om vrij te wezen van werk met de handen? Waar is ooit op eigen kosten ondertjenst? Waar plant het een druivenhof en eet de vrucht er net van? Of waar hoort het een keppel en broekt de molke er net van? Ik redeneer je hier doch net enkel als meeske. Zijt ek de wet vaaks net hetzelfde? Want in de wet van Mozes stiert beschreven, do zulst een okse, als er een testje is, de bek net dicht binnen. Is het God soms om oksen te redden? Of zijt er dat correct om us? Ja, om us is dat schreeuwen. Dat hij die ploegt, op hopen ploeg je mij. En hij die tesket, op hopen dat er der part mij aankrijgt. Als wie voor jimme het geestelijke schidden hebben, vreeg je wie dan zo volle als wie van jimme het stoffelijke inhelje? Als oren het recht hebben om soks van jimme te vregen, komt het us dan net nog meer te? Wie hebben likwijls van dat recht geen gebruik maken, maar wie laten alles stilgeworden
om het blied boodschap van Christus op geen enkele wijze in de wij te staan. Weet je me net dat dit in een tempel haar werk doge van een tempel libje? Dat dit bij het altaar tjenje mij het altaar opdelen. Zo had de Heer ek geten dat ja, die het blied boodschap verkondigen, ek van dat boodschap libje zullen. Maar wat mij aangeet, ik ga van net een van die ruchten gebruik maken. Ik schreeuw dit net met de bedoeling dat ik die ruchten krijgen zal. Want ik zou liever sterren willen als, nee, mijn ere zal net een mij ontnaderen. Want als ik het blied boodschap breng, is dat op hemzelf voor mij geen reden om daar grutskop te wezen. Ik ken ommers net oors. Hoe slim zou het voor mij wezen als ik het blied boodschap net bracht? Gang het van mijzelf uit, dan zou ik op leenrekken je kennen. Maar nu het net van mijzelf uitgaan is, volbreng ik een opdracht die mij toebetrouwd is. Wat is dan mijn leen? Dit, dat ik het blied boodschap breng zonder vergoeding en zo afzag van het recht dat het verkondigen van het blied boodschap mij brengt. Wilst ik zo vrij staan voor alle mensen oor, heb ik mijzelf slaaf van alle jaren maken om maar meer mensen te winnen. En ik ben jood met de joden winnen, om de joden te winnen. Voor de mensen onder de wet, als wie ik onder de wet, wilst ik zelfs nog net onder de wet ben, om de mensen onder de wet te winnen. Voor de mensen zonder de wet ben ik worden als wie ik zonder de wet. Wilst ik doch net zonder de wet van God ben, maar onder de wet van Christus. Om de mensen zonder de wet te winnen. Ik ben zwak met de zwakken worden, om de zwakken te winnen. Ik ben alles worden, met alle jaren, om in alle gevallen gewoon te behoud te wezen. Maar dat alle jaren doe ik omwille van het blied boodschap, om daar deel mee aan te krijgen. Weet je me net dat dit in de baan rennen, alle jaren wel om het hutst rennen, maar dat maar één de prijs krijgt? Ren dan zo dat je me die krijgt. Elk dit aan wedstrijden meedocht, ontzeit hemzelf gans dingen. En je doet dat om een krans te krijgen die het vergeet. Maar wie om een die het net vergeet. Wat mij aanbelangt, ik ren net als een die geen vast doel had. Ik boks net als een die zomaar wat in de lucht slacht. Maar ik tramteer je mijn lichaam en meid je daar mijn slaaf van, want ik wil net dat ik nadat ik oren het blied boodschap gebracht heb, zelfs net meer meidwaan mij.